Zeg, heb je het gehoord, nu net de wekker de leib af. Al is het nog zo goud in bed, de dekens moeten draf. Ik vroeg dich, wat denk je, Luus, ik zit hier nu niet blij. Want kijk nu eens, dat zit je toch ten dagen splinter nu. Met gauwens in de deur, moet voor de nieuwe dag. Dan gaan we weer eens lekker aan de slag. En daarom gaan morgen Limburg. De koffie staat al klaar en ook het eten lekker zacht. Gaan morgen Limburg. Radio, muziekske brengt al stemming in de dag. Een skieken in het krantje, wie geeft het in ons landje? Het weer is er niks, maar de zin goud. Wir moeten maar niet klagen, ons ongerein verdragen. Wat gisteren